Jambon, dat was een ventje met een allerzot figuur. Was eigenlijk als mensenkind een echt karikatuur. Van kop tot voet maar 60 centimeter zijn postuur. Meer dan een lilliputter was het niet. Zo'n hummel glipt als kind natuurlijk overal makkelijk door. Dan stond de buurt op stelten, want zo'n kind gaat al verloor. En al de buurtgenoten vormden samen dan een koor. Terwijl de moeder schreide van verdriet. Oh, heb je hem niet gezien? Dat hele kleine kereltje. Heb je hem niet gezien? Jambon. Oh, heb je hem niet gezien? Dat hele kleine kereltje. Heb je hem niet gezien? Jambon. Jambon was 20 jaar en het was een verlegen kiet, die bij het minst gevaar nog angstig om zijn moeder riep. Toen kwam een 100 kilo vrouw en die dacht kind geniet, dat ventje pak ik tot mijn echtgenoot. Ze overhaalden een poesjeslief en sleepten hem naar het stadhuis, maar dan sloeg om zijn hart en hij verdween zonder geruis. En Toeter bracht hem met politie half bewusteloos thuis, en ieder zong en lachte zich half dood. Oh, heb je hem niet gezien? Dat hele kleine kereltje. Heb je hem niet gezien? Jambon. Oh, heb je hem niet gezien? Dat hele kleine kereltje. Heb je hem niet gezien? Jambon. Eerst heeft ze hem uitgevloekt en met haar vals gebit geknerst. Gedacht, bij zo'n suffer kom je met geweld het vers. Toen heeft hem op het stadhuis het ja-woord uit zijn keel geperst. Dacht, ik heb hem als ik hem naar huis toe sleur. Maar toen het stel naar bed zou gaan, was Jantje eens wat zoek. Hij vluchtte door het keukenraampje in zijn onderbroek. Ze onderzocht het hele huis tot in de kleinste hoek. En brulde in haar nachthemd aan de deur. Oh, heb je hem niet gezien? Dat hele kleine manneke. Heb je hem niet gezien, Jambon? Oh, heb je hem niet gezien? Dat hele kleine manneke. Heb je hem niet gezien, Jambon?